het uitzitten van het OLS, waar ze vorige week zondag aan worden begonnen. En waar vandaag nog 24 schutterieën aan gestart zijn. Na één runde logen er al 12 uit. Dat ging snel. Daarna moest er een vergadering plaatsvinden met de burgemeesters. Wie de burgemeesters toestemming gaven om in hun gemeente het OLS te willen organiseren. En nou komen we hebben ze gedaan. Luister even weer naar Gert 10 winnaars, want zo neem ik ze altijd. De 10 winnaars van het OLS. De nummers 10 tot en met 1 die we vandaag allemaal heen naartoe gaan halen. Het protocol is hetzelfde. De schutterie komt naar voren. Voorzitter, buksmeister en het zestal komen naar boven. Behalve bij de echte winnaar. Die schutterie gaat gans naar boven. En mag ik, wat ik gewoon ervan doe, dat ze klaarstaan. Nou, binnenlopen. Op plaats 10. Sint-Nicolaas Heitse. En geef ze een enorm applaus. Want met om het kabel het 10e winnen is een geweldige prestatie. Er werd gewacht op Heitse, de schutterie die komt nu naar binnen gelopen. En die werden gehuldigd in een 10e plaats vandaag op het kavelen. We begonnen met 24 schutterieën, toen waren er 11. Toen viel er een uit en uiteindelijk wordt dit de nummer 10. Heitse, een van de 5 schutterieën uit de gemeente Leudal die nog in de race waren. Deze race was tegen de burgemeester, hij had nog wel kiezers in het vet. Maar uiteindelijk is het niet naar die gemeente gegaan. Want Borren is de winnaar, dat kan er straks nog steeds tijdens de huldiging. Sint-Nicolaas Heitse. Prachtig om in volle naad veel te zijn. Ook presentatie en de schutterswereld als winnaar van de 10e plaats. En ik zie naar boven willen vragen. Het zestal. Tim Silkes, Huub Heine, Janine Bekkers, Maurice Hobes, Herman Rijks, Jos Rijks. En in dat zestal zit ook nog de voorzitter van de vereniging, Janine Bekkers. Het zestal van Heitse wil naar boven geroepen voor een prijs voor de 10e plaats op het OLS 2022 in Meijel. Kom maar gerust, even nog zo'n. En de buksmeister, ja, dat ik hem erop tegen. Nou, is dit er ook? Oh ja, dat klopt, ja. Maak ik ook een fout. Dames en heren, het is mooi om nou met te maken dat deze schutterie gehuldigd gaat weer. En dat gaat, ze krijgen nou een schildje en een envelop met inhoud. En als een van de bestuursleden dat schildje nou gaat overhandigen, ik weet niet meer wat er nou aan de beurt is, dat gaat nou gebeuren aan de voorzitter, zou ik voor nog allemaal een enorm applaus willen
met winnaarsmuziek erbij. Want wat is het geweldig om de 10e plaats binnen te halen van het OLS Mijl 2022. Tim Silkes, Pim Heijnen, Janine Bekkers, Maurice Hoebens, Herman Rijks, Jos Rijks en de buksmeister Jos en Tim, allebei. Dank jullie wel. Het zesde de tribune af en we gaan eigenlijk naar de nummer 9 van het OLS die gehuldigd zal worden. Van Sint-Nicolaas die hun 10e prijs hebben opgehaald. Dan laten we naar de nummer 9 gaan die dan boete zullen klaarstaan en ook zo binnenkomen. Dan kijkt de prijsuitreiking van 10 tot 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en de nummer 1, Borren. Sint-Martinus en Borren, wat van de Noerhofveer. Het laatste beeld werd afgeschoten en dan met het OLS met een Bornump. En in 2023 staat het OLS ook te organiseren. Het zestal van Borren werd straks ook onthaald in Bor zelf. En daar zullen we weer ook live bij zijn op Facebook, dus houd het in de gaten. Ik zet het onder de half af hoe het gaat. We gaan ook weer met de prijzen kijken. Met muziek in de stand in dat moment te maken. En mag ik nou, dankjewel Heidse, en mag ik nou de 9e plaats, nummer 9 in onze prachtige wedstrijd, mag ik naar binnen vragen, Sint Hubertus Schaarsberg. Schaarsberg komt nu naar binnen gelopen en het zal de 9e plaats in ontvangst nemen. Parijs voor de 9e plaats. Een van de Zuid-Limburgse schutterie die vandaag nog met de streep onder hem niet naar binnen komt. Een flinke schutterie die hier ben ik op lopen. Goed om te zien. Schaarsberg met gedaan om de prijs, maar niet gewonnen. Toch 9e geworden en dat is toch wel een mooie prestatie voor deze schutterie. Goed, de gemeente Landgraaf. En wat is het heerlijk om te zien dat Geoglut begeleiden door Wessem, door mensen van allerlei verenigingen. Heerlijk om ook nou als zestal naar boven te volgen. Dat zit de schutterie van Schaarsberg helemaal, maar het zestal is begeleid door de schutterie van Wessem. Sint-Hubertus Schaarsberg, het zestal. Jeffrey Pelzers, Cyril Pelzers, Peter Thomassen, Leonie Thomassen, Martin Jonkers, Siegfried Thomas, samen met de buksmeister Peter Thomassen en de voorzitter Ger Vroemen.
Want je mag trots zien op wat je gepresteerd hebt. De 9e op toernooi Limburger in Meijel is een prachtige presentatie en prestatie van de vereniging. En mag ik nou de vertegenwoordiger van het OLS-bestuur vragen om ook het schildje te geven en de envelop en dat alles onder een groot en luid applaus van alle verenigingen hier aanwezig. Want voor deze vereniging is ook dat zeer verdiend. En ik noem ze nog een keer: Jeffrey Pelzer, Cyril Pelzers, Peter Thomassen, Leonie Thomassen, Martin Jonkers, Siegfried Thomas en de voorzitter Ger Vroemen en de buksmeister Peter Thomassen. Applaus voor het zestal van Saasberg. 9e plaats op dit OLS vandaag in Meijel. Even een slukje water. En we doen het nog een keer. Een groot applaus voor die 6 man en vrouw van de Schutterie van Schaarsberg. Dank jullie wel. Applaus van de Schutterswereld. Dank jullie wel. En je mag nou naar beneden gaan. En met de vereniging, samen met die van Wessem die ook begeleid hebben. Dankjewel dat dit soort warme vriendschappen zo te zien. Kunt je weer nou moeten gaan en in nog eigen dorp, ook eigen stad, ook eigen wieg verder komt vieren met elkaar allemaal samen. En dan geeft het aan dat Schutterie Saasberg het aan gaat verlaten. En begonnen nummer 8 van het Schutterie, van het OLS in Meijel. Is dan al klaar om naar binnen te komen, zie ik. Zo tellen we af van 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 en nummer 1 dadelijk de Schutterie Sint-Martinus Born, die gehuldigheid werden hier. En die daar met nemen, toch eigenlijk de belangrijkste mensen van de middag, denk ik. In ieder geval van de avond opbieden. Het is een 10 voor 6. Dus langzaam verstrikt de tijd hier. Onder de ongeveer het Sint-Martinus en Born. Het wordt de laatste bulken afgeschoten en wordt dan met de winnaar van het OLS in 2022. En wel wat Simke nog lekker zien en we zo meteen in de nieuwe Schutterie nummer 8 van verwelkomen in de tent hier in Meijel. Ger Koopmans gaat zo vertellen welke Schutterie dat geworden is. En nou de klanken van Wessem langzaam moet sterven, wil ik nou de 8e plaats nou naar binnen vragen. En dat is Schutterie Sint-Petrus Kelpe-Oler. Welkom hier binnen. Kelpe-Oler zal in volle naad en met volle bezetting, zo vol als schijt althans, de tent hier binnen krijgen om hun 8e plaats in ontvangst te nemen. Kelpe-Oler kan weer binnengelopen.
zien. En het zestal wat dadelijk de bühne op zal gaan en het oog van het schildje in ontvangst te nemen. Elke top 10 scorer van het OLS Chaterie in top 10 is geëindigd, zal zo'n schildje met oes. En wat is het bijzonder om nog geen te ontvangen? En heel bijzonder is ook om te melden dat je hier samen hebt gelopen en ook die haal ik van harte welkom. Schutterie Sint Margrethe, hoe dit ervoor? Fijn dat je er ook bij ziet. Begeleid door de Schutterie. Het zestal naar boven roepen van Sint-Petrus Kelpen-Oler. En dat is Rob van Klerks, Johan van Enkevoort, Bjorn Baatsen, Martijn Korsten, Jaap Hogerijde, Paul Smeets. En de voorzitter, dat is dezelfde Paul Smeets. En ik ga ervan uit dat de buksmeester dezelfde Paul Smeets is. Dan zouden er 3 Paul Smeets bij de Chaterie in Kelpen-Oler zijn. En dit zal inderdaad dezelfde persoon zijn. En daarvan was nog even de overslagtrom afdoen om het podium op te kennen, want dat ga je natuurlijk niet met zo'n grote trom om, een dikke trom. Kom naar voren, want wat is het bijzonder om met te maken, denk ik ook als vereniging. En voor het eerst denk ik dat het wordt dat je een keer met z'n tweeën de optocht gelopen hebben bij het OLS. En op deze manier begeleid samen als vriendenverenigingen, als kamerui en vriendinnen met elkaar dit met te mogen maken. En ik zie hier de vertegenwoordiger van het OLS-bestuur willen vragen om ook het schildje te geven. En onder dit moment zal ik de namen roepen en vroeg ik ook de naam even naar voren te komen, dan weten ze ook precies waar de... Want dit zestal bestond uit Rob Vlerks, Rob van Klerks, Johan van Enkevoort, Bjorn Baatsen, Martijn Korsten, Jaap Hogerijde en voorzitter, buksmeester en achterapschut Paul Smeets. Het schildje en de felicitaties voor de nummer 8 van dit OLS in Mijl. De Chaterie van Kelpen-Oler. En zo meteen van Verweer met de nummer 7 die ook op het podium zal verschijnen. En uiteindelijk werken we toe naar de nummer 1. De winnaar van dit OLS. Dankjewel voor dit mooie optreden en aantreden van ook samen. En ga terug naar eigen dorp dadelijk. En door te vieren ook geweldige presentatie. Chaterie Sint-Petrus Kelpen-Oler. En uitgelatenheid op het podium. Wie het zestal van Kelpen-Oler. In ieder geval tot het einde van de zesde in ieder geval. Dankjewel jong, dat is het dan allemaal. Zo goed, voor iedereen thuis. Heerlijk om te zien. Voorwaarts! En nou de boete, onder luid applaus van nog allemaal. Geit. De Chaterie van Kelpen-Oler.
7. Dan schijnt zo de nummer 7 aankondigen van dit OLS, die naar binnen zullen komen aan de zijkant van de tent om voor het podium te staan en hun zestal af te leveren om hun prijzen in ontvangst te nemen. En nou gaan we de vloer klaarmaken voor de 7e prijswinnaar, 7e plaats op de Naaien Limburger hier in Meijel. En ik vroeg hem langzamerhand deze kant op te komen. Sint Martinus Wilde! Onderweg naar binnen Sint Martinus Wilde. Zuiden van de provincie, wat ook tegenwoordig wordt wie dit OLS en wat de winnaar van heeft, de Zuid-Limburgse westelijke mijnstreek. En dit is dus Wilde. En wederom kunnen we winnaars naar boven roepen. En ik vroeg het zestal van Sint Martinus Wielren naar boven. En allereerst Marco Schins, Peter Broers, Jeroen Kokkelkoren, Toon de Lahaai, Emiel Broers en Giel Brom. Buksmeister Giel Brom en de voorzitter is Leon Heijlen. Ja, dat is toch wel Wilder dat dus hun schildje gaat ophalen vanwege hun 7e plaats op dit OLS in Meijel. Heerlijk, zo'n gezelschap. Kom eens een klein beetje naar voren. Lood ook zeer aan de schutterswereld. Een beetje bescheiden volk en het hoofd helemaal neert. Want als het toch naar huis komt naar Wilder met deze 7e plek, dan kun je geweldig trots zien dat je op die manier de eer van Zuid-Limburg, van het Heuvelland, hoog hebt gehouden. En ik zie hier het federatiebestuur zit willen vragen om het schildje te overhandigen en ook de enveloppen. En van ook allemaal een applaus voor allereerst Marco Schins. Kom trainer beuren. Wie is Marco? We gaan er nog even op die doen. Marco Schins. En dan Peter Broers. Jeroen Koppenkoren. Toon de Lahaai. Emiel Broers. En er staat dan bij dat de man van Daphne is. Extra applaus, omdat er de man van Daphne is. En Giel Blom. Dank jullie wel allemaal. En ik vroeg ook met de muziek bijna onder te gaan. En weer onder begeleiding van Meijel terug te gaan naar de feestzaal. En straks nog een eigen deur te gaan. Gefeliciteerd namens alle schutters in beide Limburg. Ook Wilder gaat door de
Nou moeten we de tent. Zestal is gehuldigd. Nou moeten begeleid met muziek. Begeleiders zijn Willy Verhoordes, Ruud Meijel, die het zestal speelde met muziek naar binnen het gebracht. En ook wel met muziek en voeten zal leiden. De zesde plaats op dit OLS. Die schutterie zal ook naar binnen komen. Het zesde al naar binnen worden begeleid. Kijken naar de tent, de boot, ik zie ze nog niet, maar zullen zo eigenlijk al klaar staan. Ger Koopmans zal ze zo gaan aankondigen. Is wacht dat die nummer 6 zo naar binnen geroepen zal werden door Ger Koopmans in deze prijsuitreiking van het OLS 2022 in Mijl. Uiteindelijk zal de schutterie voor Sint-Martinus de met een hoes. Dankjewel. En nou voor eerste zesde plaats vroegen we naar binnen. Een vereniging die we net al gezien hebben. Die het shirtje met Noes moet brengen. Sint Sebastianus Herkenbos. Juist al het jeugd OLS gewonnen en het jeugd drietallen boven begeleid. Ze zijn ook 60 geworden op het kapelen van het volwassen OLS. En komen wederom binnen met de prachtige dwarsfluiten. Dat is natuurlijk ook voor alle verenigingen waar het soms een keer een beetje moeilijker is. Goeiedags blijft dat altijd. Ik vraag van Sint Sebastianus Herkenbos het zestal naar boven. Peter Kolk, Patrick Balendonk, Danny Reis, Ger Heiligers, Geet Dissen, Roger Smits en de buksmeister is John van de Beek en de voorzitter Patrick Strik. Zestal van Sint Sebastianus en Herkenbos houdt een schildje op voor een zesde plaats op de OLS. Want samen zetten de vrienden de band op zijn kop. Dan spelen we nog helder, vervullen ons zo goed. En dat doet gewoon bij koos en muziek. En beste mensen, Durm stijt er neer, het is tijd hij als vertegenwoordiger van zijn vereniging. Maar mag ik in John van de Beek, hier aanwezig, iedereen die in de schietcommissie zit, in de touwcommissie, in de jurycommissie zit, iedereen die vanuit de federatie bezig is met alles goed te organiseren, een applaus geven. En John met name voor de wijze waarop dat hij altijd met zijn team ervoor zorgt dat de buim stoon wie ze huren te stoon. Applaus voor al die vrijwilligers. OLS kent natuurlijk niet zonder de vrijwilligers. Direct op Koopmans, applaus voor vreugd. Het schildje uit te reiken en de envelop uit te delen.
En dan... Ik dan ondertussen de namen nog gaan opnemen en vragen of die mensen dan zich even naar voren presenteren. Allereerst Peter Kolk, Patrick Balendonk, Danny Reis, Ger Heiligals, Geet Tissen, Roger Smits, John van de Beek. En die stond nog hier met diertalenten eronder meer. En dat is denk ik Kathleen en Paulina van Inrijn voor dit ganse team van Schutterie Sint-Sebastianus Herkenbos. Nog een groot applaus. Van de 6e plaats kwam de 4e plaats toe. En werken toen naar de die zometeen uitgereikt werden aan de 1e plaats, de winnaars van de OLS. Zit er iets in natuurlijk gesproken? Samen zitten de rechten en op zien het kom. Dan spelen we nog heller, vervullen ons zo goed. En dan kun je gewoon bij koos in de zin. We hebben zin. En het houdt er de moed maar in, dat geldt ook voor een koning. Dat geven we op deze manier met. Nou, de opmars voor Sint-Sebastianus Herkenbos. Van de 4e plaats toe, die zal Ger Koopmans zo gaan aankondigen. De 4e plaats, scheidwedstrijd van het OLS. Voor de laatste keer heen naar Boetigheid vroeg ik nou om degene, de vereniging die de 4e plaats heeft gehoord op dit OLS in Meijel om naar binnen te komen, namelijk het Zandakker Gilde Sint-Jan van Rooij. De meest noordelijke plaats die vandaag nog beddig aan het kavel op het OLS. Sint-Jan en Van Rooij, het Zandakkersgilde. Komen ze de tandem. 4e geworden op dit OLS. En geef ze een luid applaus. Zandakkergilde Sint-Jan van Rooij. Dank jullie wel, Zandakkergilde Sint-Jan van Rooij. En ik vroeg naar boven te komen het zestal. En onderblief een trotse voorzitter stond, Bernie van Lierop. En ook voor hem, die zoveel werk verzat heeft, zou ik een applaus willen. En in hem voor alle federatiebestuursleden die zich in de afgelopen periode zo ingezet hebben. Applaus Geer! En ik vroeg daarboven het zestal: Henk de Klein, Patrick de Klein, Geert Hendricks, Alex Lamers, Ron Linder.
En even kijken, de buksmeester staat er niet bij. En de buksmeester is Giel Krijner. En nu ik nou de vertegenwoordiger van de federatie vragen om het schild specifiek uit te reiken aan Hans, want aan Henk, want ik begreep dat Henk voor de laatste keer in het A het match geschoten. Dus daarom als hier betoon aan dich en iedereen nodig zit vandaag voor de laatste keer uit dit schildje. Goed applaus! En ik vroeg ook één voor één even naar voren te stappen als ik ook een naam noem. Henk de Klein. Dat is nog wel zoetig gedaan en de wedstrijd niet in. Patrick de Klein. Geert Hendricks. Alex Lamers. Ron Linders. Hans Waardie, geweldig en heel bedankt dat jij op deze fantastische manier hebt metgedaan. En je mag weer terug naar Venrooy samen met ons mooie vereniging en door een feestje weer te vieren. Dank jullie wel. Het Zandakker Gilde Sint-Jan in Venrooy gaat goed het podium af. Ze hebben de 4e plaats gehaald en een schildje dat wordt gehaald. Toch een prima prestatie, 4e plaats op het LVK. Want zoveel schutterijen hebben met gedaan. Vandaag 24, die nog even waren naar de strijd voor de week zondag. En al 7e geworden. Mooie prestaties geleverd door het Zandakker Gilde Sint-Jan Venrooy. Inderdaad, tweede geworden in 2019, wie mij al met de winsten doorging, waar het Zandakker Gilde in Venrooy, Sint-Jan en Venrooy. De andere schutterie en die viel toen af. Zandakker Gilde Sint-Jan Venrooy, dankjewel. En niet ervan met wat je met elkaar gepresteerd hebt. Opmaken voor de 4e plaats van het OLS. De schutterie die de 4e plaats hebben gehaald, die kan zich opmaken om winnen te komen zo meteen. En die zullen ook wel dus weer uiteindelijk werken naar de winnaar. Sint Martinus is die de strak met de hoes gaan hebben. Nou gaat gebeuren, beste mensen, ik had het nog nooit metgemaakt, maar de 3e en de 4e prijs, die zien met elkaar overeengekomen met instemming van het OLS bestuur en de scheepcommissie. Dat ze de gedeelde 3e prijs hebben. En als eerste komt naar voren Sint Jozef Stein. De gedeelde 3e prijs is even wel afgeschoten en uiteindelijk gelijk geëindigd. Sint-Jozef Stein komt nu als eerste de taan in. Gedeelde 3e prijs dus.
zien dat verenigingen die zeg maar in de afgelopen jaren zich weer helemaal herpakt hebben, hij zelfs een gedeelde prijs kunnen halen. Fantastisch hetgeen hoe hij ziet. En een gedeelde prijs voor Sint-Josefstein. En ik vroeg naar voren het zestal Johan Gorissen, Tom Zoeteman, Misha Vaassen, Hebe Kooks, Ralf Bovens, Hein Willems, Buksmeister, Johan en Hein en de voorzitter John Soetemans. Het zestal Oestijn weer naar boven geroepen. Het is ondertussen ook kwart over 6. Ik neem aan dat menigeen aan het koken is dus. En misschien de afschuifkap het aanstaan en nu denkt van nou ik kijk even lekker met via Facebook live naar de prijsbespreking van het OLS. En dat ken je heel goed, want weer praat ik die van hem met in alles wat er hier gebeurt in Bijl. En straks zitten we gewoon nog met op de kap wie de inhuldiging in de binnenkomst van het zestal van de Willemsdusserie in Bord. Maar eerst is die bespreking nog in Bijl het zestal van Stijn. Wat is het moeilijk, ik zei het net al, verenigingen kunnen soms ook een beetje een dipje hebben. En wie het hier ook in de afgelopen jaren herpakt hebt en hij in volle naad met zo'n resultaat staat. Het is tientallen jaren geleden, heb ik begrepen, dat je met gekaveld hebt en zelfs een gedeelde prijs nou met naar steen neemt. Dat is natuurlijk geweldig om met te maken. En ik zou Geert willen vragen aan de vertegenwoordiger van de federatie om de gedeelde derde prijs uit te reiken plus de envelop uit te delen. Oud-Stijn gaat met de prijs erdoor. In dit geval de gedeelde derde prijs. Zet er iedereen al 4 lang in war. En uiteindelijk aanveel. Er bleven er nog 2 setterieën over die van En beste mensen, zoals je misschien weet, Obbek en die van is het Bob elk bleven jaar een huldiging van alle Stijn. ook op het gouvernement in Maastricht. En dat wordt normaal altijd verwoed genuttigd. De winnaar van de Esprit, de winnaar van het Chutje, de winnaar van het kinder-OLS en de nummers 1, 2 en 3 van het OLS. Maar ik heb natuurlijk geen zakbier te vertellen op het gouvernement. Maar bij deze deel ik u mede, meneer de gouverneur. Ze komen alle 2, de nummers 3, voor de huldiging. En dankjewel overigens provincie Limburg, hoe het ons altijd ondersteunt, want dat is echt een geweldige manier. En ik kon het zestal nou nog even nemen. En ik vroeg ook om dan even naar voren te stappen. Johan Gorissen, Tom Zoeteman, Misha Vaassen, Hebe Kooks, Ralf Bovens, Hein Willems. En dan heb ik denk ik iedereen. John Zoetemans de voorzitter natuurlijk ook nog even genoemd. Dankjewel, Sint-Josefstein, gespeelde derde plaats. Wie je gezegd is iets zijn, die toch wel trots zijn op het behalen van die derde plaats denk ik. Op dit OLS. Dat er jullie ook al in de opleiding heeft gekregen doordat de Sutterie natte half is gestopt. En dat een aantal leden hebben zich bij de Sint-Josefstein gevoegd. Waardoor de Sutterie weer een lekkere boost heeft gekregen. En nu weer met in de kiezen in het OLS zien. Moesten ze natuurlijk gaan delen met een andere sutterie. Gert Koopmans gaat zo vertellen welke sutterie dat is. Dat is die geliefd geëindigd zijn dus met Sint-Josefstein. Ook voor de derde plaats werden ze binnengehaald en derde plaats gehuldigd bij dit OLS.
Schulders en Ger Koopmans. Sint-Joseph heeft de tent binnen verlaten en dan kan er de andere nummer 3 aankondigen, dus de gedeelde derde plaats op dit OLS in Mijl. En als je nou denkt, beste mensen, waarom de een als eerste, als derde en de andere als tweede, de derde, Sint-Severinus Gratum, dat is omdat die van Gratum de ticketrom van Van Rooij geleend hebben om nou binnen te komen. En daarom een goed applaus voor de gedeelde derde plaatswinnaar, Sint-Severinus Gratum. Gratum komt het aan binnen, de Sutterie die gelijk eindigde met Stijn. En hebben ze de derde prijs verdeeld en volgens mij is dat al lang niet meer voor je. Want de gedeelde derde prijs is een geweldige opmaak. Dankjewel voor deze prachtige binnenkomst, Sint-Severinus Gratum. En mag ik nog boven vragen, het zestal, 3 Veugen, René Schreurs, Mike Evers, Frank Schreurs, Mark Rietjes, Schra Veugen, buksmeister Harrietjes en de voorzitter of de vicevoorzitter dat het vanmiddag wordt, dat is Ed Evers. En een gedeelde derde prijs is natuurlijk geweldig om met te maken en terug te brengen naar die eigen dorp, naar Gratum. Heel erg mooie, geweldige prestatie die jij vandaag hebt verricht. En ik zou de vertegenwoordiger van het federatiebestuur willen vragen om het schildje uit te delen, uit te reiken, zo moet ik het zeggen, en de envelop te geven. Voor de Sutterie en Gratum. En de Sutterie die koelbloedig vandaag is gebleven en in ieder geval het land volgehouden. Terwijl dat gebeurt, goed ik nou de namen nog eens even nemen en vroeg om die dan even naar voren te treden. En als eerste van Sint-Severinus Gratum, de gedeelde derde prijs winnaars. Als eerste 3 Veugen, René Schreurs, Mike Evers, Frank Schreurs, Mark Rietjes, Schra Veugen, buksmeister Hart Rietjes, en is de parapludrager Mark Duitsers er nog bij, deze tijd beneden, en in Mark doen we alle parapludragers nog eens even een groot applaus geven. En de voorzitter Ed Evers. Wir machen Spaß, und Musik. La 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 wir sind von Tirana, wir bringen die Spannung von Tirana.
Wer macht die Spaß an Musik? Gratum gaat de tent weer verlaten onder muzikale begeleiding van een eigen chaterie. Om zo meteen naar de nummer 2 te gaan, naar Obbig. Obbig die nog met Borren om de streep. En als trotse bouwen gaan ze nou weer terug naar huis met hun eigen muziek. Een groot applaus. Sint-Severinus, Gratum. Dat wordt de gedeelde derde plaats. Stijn en Gratum delen die 2 plaatsen. En we gaan nu naar de nummer 2, naar Obbig. Die misde en toen moest Boch nog 6 bultjes schieten en die allemaal raak schieten. Hij is er gemist en hij Obbig gewonnen, maar dat was niet het geval. Ze schoten ze allemaal af en dus ging Boch er met de vandoor. Met de eerste prijs op het OLS. En Obbig mag nu hun 2e plaats. Een prijs ervoor in ontvangst komen op het podium bij Ger Koolmans. Die nog vandaag geen president meer is van de Schuttersfederatie van het OLS. Anoushka Koolmans, geen familie trouwens van Ger. Anoushka Koolmans, en langzamerhand komen we naar apotheose van deze dag. Het naar binnen horen van de winnaar van het OLS van mei al 2022. En wat was het mooi op het einde met te maken. 2 verenigingen uit dezelfde gemeente. En zoals de Duitsers altijd zeggen, vice-waldmeister. Dat is altijd een mooie titel. Ik vroeg nou naar binnen met een groot applaus. De 2e prijshouders, winnaars van dit OLS, Sint Willibrodus Obbig. Een mengeling zin van teleurstelling en trots. Trots op de 2e plaats. Teleurstelling dat ze die 1e plaats hebben gehaald en neemt met naar Obbig nummer. Maar ze kunnen even goed op de fiets naar Obbig, of naar het OLS van volgend jaar. Want Obbig en Borren, dat ligt hemelsbreed niet het gebied van elkaar. Nogmaals, Borg ging er met de prijs vandoor. Die komen dadelijk. Maar hier eerst aan de Obbig. Sint Willibrodus. En ik vroeg ze naar boven. Ze hebben al de toestemming van de commandant gekregen om naar boven te komen. Het 6-tal van Sint Willibrodus Obbig. Ivo Held, Roel Contour, Roy Verheijen, Wim van Mulke, Noël Schoten, Peter de Brein. Bij de buk staat Noël en Peter en de voorzitter is Ivo Held. En ik vroeg ook om hier naar boven te komen. Onder een heel erg goed applaus van iedereen. Als je met ons met wil komen, ja dan loop je niet meer gauw. Want samen zitten we met de tent op zijn kop. Dan spelen we nog alle, vervullen ons zo lief. En dan kun je mooi bij onze muziek. We hebben zin in, het zit al al. En beste mensen, natuurlijk zal er af en toe een keer gedacht worden, net niet. Maar wat ze net niet, ik ben er altijd duidelijk in geweest voor de OLS-federatie, voor de schutterswereld. De nummers 1 tot en met 10 zien echte winnaars. En dat geldt natuurlijk vooral ook voor de nummer 2, Sint Willibrodus Obbig. Wat een
fantastische vereniging. Altijd weer. Piet G. Utrecht. Heel erg mooi om te zijn. En ik wil nou de vertegenwoordiger van de federatie vragen om het speldje en het schildje uit te reiken. En dat duidt natuurlijk ook een eigen bondsvoorzitter af. Sint-Willy-Broorles, goed op weg. En ik zou nog een keer de namen nemen van dat zestal. En die gewoon nog zich eens even heel mooi neerzetten voor de fotograaf. En misschien is het trouwens ook wel mooi om te zeggen. De nummers 1 en 2 komen allebei uit de gemeente Sittard geleen. En wat wordt er net tegen mij gezegd? Wij gaan dadelijk als nummer 2 natuurlijk met de bus naar boord en door de intocht van de winnaars te doen. Geweldig! 4 vriendschappelijke verenigingen met elkaar omgaan. En daarom wil ik nou de namen omroepen en er vragen naar voren te komen. Het zestal van Opweg, de nummers 2, Ivo Held, Roel Conjour, Roy Verheijen, Wim van Mulken, Noël Schroten en Peter de Bruin. En wat zal het vandaag zinderen in al die dorpen in Limburg? Ja, het zijn nog een beetje snelle jongens die meteen het beer voor de federatie van het bord afgetrokken hebben. Heel goed, proost, zo hield het zich ook. Want hier hebben we het verdiend met ook zestal. Dank jullie wel en heb een fantastische avond en een fantastisch jaar tegemoet gaan in nog een eigen regio. Nog een keer een groot applaus voor Sint-Willy-Broorles Opweg. Met gemengde gevoelens, maar toch ook met trots. En ze gaan straks dus de winnaars in Born ook inhalen. De schutterie van Opweg, Sint-Willy-Broorles, die overigens 3 jaar geleden gewacht worden denk ik met Meijel, ook Willy-Broorles. En ook gefeliciteerd worden met hun winst op het OLS 2019, maar dat was dus Willy-Broorles in Meijel. Willy-Broorles en Opweg gaat nu een triesontvangst genomen en zullen plaatsmaken voor de winnaars van het OLS 2022. Zometeen de schutterie van Bord, Sint-Martinus. Zit je gelukkig dat een drie, weer met de spaas en muziek, weer op de zending, wat je dat al, weer de stemming, wat je dat al, zit je gelukkig dat een drie, weer op de spaas. En wat kunnen ze dadelijk trots naar de regio teruggaan. De kleine trom dringt nog even het laatste beer op. Heel goed. En op! OLS giganten! Kies! Links! Op! Vooruit! Maat! Nog één keer! Heel de tent. Wat hebben ze een mooie prestatie geleverd. Tweede op het OLS Meijel 2022. En dan een zeer uitgebreide prijsverstrekking van dit OLS 2022 in Meijel. Zijn we dan nu eindelijk toegekomen aan de winnaar. De schutterie die er met de van Hoed doorgeeft. En met de opnummer en alle optochten die ze lopen dit jaar. Dat zullen ze met trots doen. Koeman zingt nog even het Limburgs volkslied.
tussentijd de winnaar al klaar. Dus Gert Koopmans is uitgezongen, kunnen we er naartoe gaan. En die zit er ons al staan te popelen om in ontvangst te nemen. En nou, dames en heren, beste Luus, schuttersvrienden en vriendinnen, nou gaat het gebeuren, uiteindelijk. Iedereen wint, maar één schutterie, Kitma, als echte winnaar moet de bus komen. De beste prestatie geleverd en straks dan naar mij de hoes nemend. Naar binnen vroegen, Sint Martinus Born. Martinus Born is zich opmaken om naar binnen te komen. En dat zal nog niet het laatste van de dag zijn voor hun. Ze zullen nog een lange avond te gaan hebben waar we hier ook live verslag van gaan doen. In Borg, van met op de kar van het binnen de zestal. Kar zal door het dorp gaan trekken en dan kent hier straks getuigen van zijn op dit Facebook kanaal van L1. Eerst gaan we nog even kijken wie Sint Martinus in ontvangst gaat nemen. In volle ornaat met koningin erbij, zorgig. De meeste koninginnen hebben nog niet een klein aangedaan, maar in Borg hebben ze dat nu voor de gelegenheid wel gedaan en met trots denk ik. Sint Martinus in Borg, de winnaar van het OLS 2022. Dus het mij al de nummer genomen en die gaan hem dadelijk overhandigen denk ik op het podium aan de winnaar van dit jaar, Sint Martinus uit Borg. Dankjewel voor deze prachtige intocht. Dan mag ik nou eerst vragen of de dragers van de num naar boven komen brengen, zodat dit dadelijk overeind kan worden aan de volgende nieuwe winnaar de OLS in 2023 mag organiseren. En nou is de num boven en mag ik nou aan de commandant vragen of dat hij ervoor kan zorgen dat alle leden van de schutterie naar boven komen. Alle leden van de schutterie van Born, ik vraag ook om heen naar boven te komen voor de huldiging van de winnaar OLS 2023. Bij deze schutterie mocht dus de hele schutterie naar boven gaan om de nummer in ontvangst te nemen. Alle anderen waren het steeds de eerste, het begin van het zestal en de hele schutterie uit Borg mag naar boven om de in ontvangst te nemen. Het is misschien een beetje ook inmiddels al een beetje ingedaald het idee dat ze dit hebben gewonnen. Vlak na de winst waren ze nog gedust en zo. Maar inmiddels is het een beetje doorgedrongen denk ik. En je kent het gevierd werden. Sint Martinus uit Borg op de bühne. De winnaar van het OLS 2022. Jij je het nooit gedacht, maar ja, precies te maken. Dingen die ze niet denken kunnen toch wel weer en dat maakt een extra trots op dit behaalde resultaat. Het OLS naar Born. Een heerlijk moment om dit
hebben mogen maken. En voor de ceremonie protocolair zou ik nou willen vragen om allereerst de voorzitter naar voren te vragen, Ad Wagemans, even iedereen toe te spreken, die eigen vereniging, maar natuurlijk ook de hele schutterswereld. Ad, aan dit het woord. Hartelijk dank meneer Koopmans. Mensen, 22 jaar geleden is schutterij Sint Martinusborn de laatste keer door geweest met kavelen. Dat was in Baarlo. We zijn een paar jaar zijn we aardig bezig met schieten. Mede door het fantastische werk van Hans. Hans, kom eens eens even in de deur, jong. Hans Akkermans, ik durf verrassend te zeggen, is een hele bekende naam in de schutterswereld. En die heeft ons het schieten geleerd, voor een paar jaar door. We hebben ons voor het overlijst gesteld zich een doel. Het eerste doel is die 2 keer 8 jaar schieten, tot ze kennis gaan kavelen. En dan stelt zich het doel elke run verder te komen. En dat lukt ons. We hebben vriendelijk over bijeen ik heb de mannen toegesproken. Jongens, als we ervoor gaan, dan kunnen we het. We hebben een prachtig feest, maar we hebben ook iets enorme kluswerk op ons af. Maar met een volmondige ja hebben we toen gezegd. We wisten tot we de korpie zouden bij de eerste theater komen en dat was onze bedoeling. De eerste theater tot ze een diploma kregen. Ja, dat hebben we dus al vrij vlot in de tas. En dan gaat er eigenlijk geen stapje weer. En dan plotseling, de beste er nog met 2 en de heurse, er is nog 1. Is Opbik, mist hem. Jammer voor die van Opbik, maar ik begreep, ze kunnen het los. En dan staan Hans. En dan staan Hans Akkermans, als ons er achterop zit, ook in de bukskum. Dan durf ik te zeggen, zet met 3 peetjes, want die zijn er. Want toen wist ik al tot we hem heien. Hans, ik wil namens van Schutterij Sint Martinus dich bedanken voor het enorme werk wat ze hebben gedaan, voor ze op dit niveau te krijgen. Het applaus is voor dich. En natuurlijk ook voor de hele schutterij van, geweldig, dat GE wat z'n allen staat. En mag ik nou de voorzitter van, mag ik Twan de Bruin vragen, hem nou de mag overdragen aan Thijs. En ik mag nou even een toespraak houden tot iedereen en tot de willende vereniging. Terwijl het woord is nou aan dich en de mensen en de binnende vereniging toe te spreken. Ja, goedemiddag. Helaas, na 3 jaar, want uiteindelijk is je toch 3 jaar bij ons geweest en ik dacht, nou 3 jaar mag ik hem houden. Maar dat blijkt in dit geval dus niet zo te zijn. Maar wij overhandigen hem Geer naar onze nieuwe winnaar, Boren. Ja, maar voordat ik dat doe, wil ik natuurlijk de hele organisatie, iedereen die meegewerkt heeft aan dit fantastische fest, nogmaals hartelijk te bedanken. Geweldig wat jullie als gemeenschap voor onze vereniging hebt gedaan. Ik heb het al een paar keer benoemd, maar dat doet de mens goed. Dat doet onze vereniging goed en dat vind ik echt een chapeau voor de hele organisatie die hier staat. Alle mensen die hier aan bijgedragen hebben. En ook de shutters natuurlijk. En ja, we hebben een 2-tal moeilijke jaren gehad met corona. Maar wij zijn ervoor blijven gaan en wij hebben dit geweldige feest hier neergezet voor het heel shutterswezen. Daar ben ik trots op. En daarbij wil ik ook meteen zeggen dat wij naar Borren toe een geweldige goede overdracht gaan doen. En daar waar nodig is, zullen wij jullie helpen. Want dit mag nooit kapot gaan. Het shuttersleven. En daarom staan wij ervoor ook voor Borren klaar. Mensen, wat ben ik jullie allemaal hartelijk dankbaar. En als laatste natuurlijk, niet te vergeten,
de 6 schutters en de buksmeester die dat bij ons gerealiseerd hebben. Jullie, dank jullie wel, maar jullie weten al hoeveel dat ik van jullie hou. Dank jullie wel. En Borren, ook wij zullen dadelijk met de bus naar jullie toe komen. En ook wij zorgen dat er in Borren nog een heel mooi feestje gehouden werd. Dank jullie wel allemaal. Dankjewel Twan en een geweldige voorzitter die continu mensen motiveert en zorgt dat het goed loopt. En mag ik nou in het protocol staat nou dat nou de voorzitter van de organiserende stichting, Hubert Vos, dat hij ook nog even een korte toespraak zal houden. Hubert Vos, staat er hier nog? Ja, Hubert, kom even deze kant op en hij is natuurlijk eigenlijk een vertegenwoordiger van allemaal die mensen, sponsors, mensen die zich op de portemonnee trekken, mensen die zich inzetten en die dit feest heeft georganiseerd. Voor dit woord de voorzitter van de organiserende stichting E.N. Meijel, Hubert Vos. Ik ben heel kort. Onze voorzitter van de schutterij heeft alles georganiseerd. De president heeft alles georganiseerd. Vanuit de organisatie hebben wij geprobeerd om er een onvergetelijk succes van te maken. Dat hebben wij graag gedaan. Bedankt allemaal. Fijn, Hubert Vos heel het kort. Dit is een heel lange prijsuitreiking inmiddels geworden, dus we gaan nu naar het uitreiken van de Phil Martinez in Born. En ik hoor, terwijl heel terecht wordt gezegd, bedankt Hubert en in dich, al die mensen die achter dich stonden, wil ik nou het zestal nog eens even speciaal en specifiek naar voren vragen. Waarbij we elke keer ruim applaus gaan geven. Allereerst voor Han van Beek. Dan John Knoos. Dan Timothy Jansen. Loep Leurs. Rob Deus. Hans Akkermans. Buksmeester Ron van Sloen. De voorzitter Abba Akkermans. En alle leden van de schutterie van Born Sint Martinus. Kom naar voren en vier op het feestje. Want thuis kunt nou de aan de goed veranderen. De naam is overhandigd. Het zestal werd gefeliciteerd door de oud-winnaars in 2019 en de vorige winnaars van het OLS in Meijel, Sint-Willy Grodes. Het zestal van Born is in ieder geval kort, drie, ze hebben verloren gekregen. De naam is ons overhandigd. Het moment dat deze livestream zo meteen afgesloten, wil ik u alvast verbieden dat we straks later op de avond ook live op Facebook komen met het inhalen van het zestal in Born. We zullen dan met camera op de stadion en met het zestal door Born rijden. Dan ook natuurlijk even kijken naar de felicitaties aan het zestal. Deze trekking zal ik even doorgaan het feest en de tent in elk geval. Dan gaan we deze livestream nu afsluiten. De naam is in ontvangst genomen. Dan ga ik weer door Limburg tot in Born komen van mij aan de bord. En dat is een mooie afsluiting van deze prijsuitreiking. Later op de avond zie ik weer via deze Facebook stream van L1. Dank voor het kijken naar de prijsuitreiking van het OLS en tot straks.